Oei. Goedemorgen. Zware geschut, zou ik wel zeggen. Ja. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja? En we moeten wel weten, wat hing er bij jou op de bank? Ik heb niet een bank. Johanna een bank? Nee. Zo'n armbank. Ja. Ja. Hij heeft wel een stoel. Ik heb wel stoel en ik heb wel zitten. Oké. Ja. En wat hing er bij jou op de stoel? Nou, een lamp. Waar hebben we die even zien? Ja. Hij maar aardig voortvegen. Oké. Maar dat is smerkbloeden. Nou, hier staat een stoel. Die hangt hier onder de lamp. Maar ik heb geen bank. Net. Nou, ik ben maar alleen. Wat zeg ik nou met zo'n grote bank? Ja, dat weet ik eigenlijk net. Nee, dat zou ik ook niet weten. Nou, ik kan ja, er wel op liggen, maar dan ga ik liever aan bed liggen. Oh. Ja, het klinkt al je vrij logisch. Ja, ja. Ik heb er geen verlet van, zo'n bank. Ik heb veel liever een paar stoelen. Maar het is toch wel apart, iedereen heeft dan een bank. Ja, nou, ik heb ook nooit een gehad. Nee? Nee, Je hele leven net. nee. Nee. Echt? Echt niet? Nee, we hebben nooit een gehad. We hebben ook in een ander huis wonen, dat was groter dan dat, hadden we ook geen bank. Mogelijk. Ja, ja, ik ben wat apart, moet ik denken. Ja? Nou, dat zegt dan wel. Ik vind het zelf niet, maar... Maar heb je dan nog meer van dat soort apartigheden? Nou, ik weet het niet, misschien wel. Ik ben een echte beelker en die heeft wel nu weer uitdrukkingen. Dat... Ja, dat is een mooie beeldje. Ja. Dat weet ik zo niet. Dan moeten we eerst een gesprek hebben en dan zeg ik misschien nou... Maar dan flappen je er wel uit. Ja, dan flap ik het eruit. Had tenminste een like in, hè? Ja, precies. Ja. Maar net allemaal. Nee, maar niet maar. We zijn netjes. Nou, dan praten we dan even verder. Ja. Nou, en dat ben mijn zoon met de oudste zoon met de kleinkinders. En daar staan mijn achterkleinkinders. Hoe oud ben je dan? Nou, raders. Ja, dat weet ik altijd nooit. Oh, Nee. Want dan ging ik altijd de mist in. oh. 82. Zo. Ja. Het scheelt niet zoveel, wel? Nee. Oh. Dat dacht ik al. Oh, nou ja. Ja, dat is dom praten. Daar trap ik niet in. Oh. En ik heb wel wat geleerd. We hadden twee jongens en die hadden ook wel eens te fietsen. Oh ja. Dus die staan altijd op scherp, hè?